Ze kan toch niet hier in de winkel komen? Prijs, je het hier? Gelukkig. Ah, ja, je laakt het. Dan is het wat leuker, hè? Joris zei er heel... En nou op naar de aanvoeg. Toch wel een beetje spannend, want ja, het gaat door die poep, die bandjes, zeg maar. Goeiemorgen. En naaien, naaien? Vlog! Wie had de jas snel hoor? Want we zonden even op een paard. We zullen even naar Dokkum. Wat zonden we al hier dat ik waar? Wist dat nog? Brent een cadeautje. Net van Mirte. Een cadeautje van Mirte. Want die is in een ier worden. En we zonden mee met de auto. Wij zonden met terug. Was het Rita? Nee, was bij de handjes. De auto met de haarwasje? Van binnen had het wel even. Maar dat heb ik eigenlijk nodig uitzoeken. En men moest een schermpje op de telefoon hebben. Ja. Er zit een scorkie in het bovenste schermpje, dus daar hebben we de naaien op. Zelf even zien. Ja, men had een nieuw telefoonhoesje besteld. Want we hebben een titelken, die vind ik net zo mooi. Men had een mooi beetje, ja wat is het? Een beetje reetrozig. Maar een koordje eronder. En men de telefoon ik net zo vaak kwijt. Kijk, een mooi omhingje. Hij hem dat ook altijd. Ik ben altijd die telefoon kwijt. Leidt er daar. In een wasmand, bij de wc, badkamer. Ben je er klaar voor? Ja. Oké. Nou, wij zullen even op naar Dokkum. Al je wat klusjes en dingen. Voor de rest duurt op de planning. Vanmiddag had Ildau zwemles. En ik met vanmiddag eerst voor de zwemles moet ik nog ging ik naar de AFOK. Dan hebben we het over mijn boek. Dus ik ben heel benieuwd hoe vier het termen stiert. Ja, dat laat ik je nog wel even weten. Ik hoop dat het in production dan weer kan, dat we wat last kennen. Want ja, het had heel wat voor in zijn boek. Jo. Dus ik ben heel nieuwsgierig. De tekenaar is er echt. Dus die zal ik wel even in te horen chillen, hoop ik. Ik ben heel benieuwd. Waar is ze nou? Dus ja, echt sketches van in het boek komen er dan bij. En dan kinderen in production. Nou, dat is zo heel mooi wezen. Dus dat even nou wacht je zwemles. Nou, en is Ilda, kom eens. Waar is zakenjoet heen? Nee, dat is zwemles. Squalreisje toch? Maar ik wil echt een paar snoepjes. Ja, zaakje snoepjes bij in de tas, hè? Hebben we aan snoepjes voor die? Mijn had niet geen snoepjes. Mijn had net zo vaak snoepjes, hè? Ja, zakenjoet, squalreisje. Waar gaat die heen? Nee, die dierentuin heen, Emmen. Mami! Ja, Ik wil praten. doe maar eens praten, zeg maar. Maar ik wil echt een snoepje. Dat mij wel, maar mem had niks. Dus maar we hebben een keerpje. Wie komt dan in Dokkum? Zullen we daar een snoepje-keerpje? Zelfde zaken? Van die soeren? Vind je dat wel lekker, soeren snoepjes? Hij wil een keer bij cola houden. Cola snoepjes met soer? Oeh. Ja, Ilde zegt al dat lekkers in zaakjes in tas gingen natuurlijk. Er moest al wat lekkers mee, hè? Maar dan was dat lekker, hè? Maar dat kunnen we wel even aan. Dat vind ik met mijn goed. Hij lekt nog een paar bordskippers. Dus ja, wij zullen even op paard. Wat zei je dan? Via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye! En we binnen in het mooie Dokkum. Zullen we eens even eerst met haar telefoon te meisje brengen? Oh, nee. Ik heb ondertussen wel een cadeautje, Helly, dat hun ermee bezig binnen. En jongens, het wordt wel lekker waar. Ze had na je weekend, ik ben ook helemaal zinnig waren. Dat ben ik wel taai, hè? Wie gaat de rit gaat? Ja, de ritske wel lassen waarom is het, hè? Nou, eerst even de telefoon. Nou, hier winnen we samen klaar. Ze hier helaas het model wat ik had, het glasje hier net op variët, dus die hadden ze besteld. En dan kan ik hoe 2 dagen en een komen. Nou ja, de 2 dagen, mijn score hindert ik niks. Ja, Leeuwen? Ik denk dat peren. Dat is peers, een mooi bloempjes, hè? Zie je een mooi cadeautje van Mirte, zie je? Zit echt peers op. Ja. Nou, dan geven we hem een cadeautje van Mirte. Wat die mij naar binnen? Ja. Nou, let hem hier mijn boet naar zitten. Ik zie je boeten wel even op. Kom maar zitten. Maar is hier wel in op zitten. Zet hem maar down. Haat nog die? Ja, best. Maar ze was stil, schat. Oh, dan ben je aan kwijt. Ze kan toch niet hier in de winkel komen? Ik wil zaten weer op. Oh, doe dat samen weer om. Nou, welke was eerst zitten? Nou, doe maar. Let me eens zien. Hoe leuk lijkt het dat? Oh ja. Ja. Die daar. En die weer om.
super. Ze moeten we alle kwasten. Als je wat nou kostje? Ja, zeker. Ja, best er klaar voor? Kunnen we naar binnen? Het gaat heel wat in. Kunnen we naar binnen? Zo zet je een leuk cadeautje af met haar. Dit zit ook wel leuk uit, Hilda. Ja, die van die waaiertjes. Dat is ook wel leuk. Of een mooi. Nou, rinkjes nog wat te liets, hè? Al jij leuk spul. Ja, dat is wel leuk. Ja, maar dat is meer wat voor die leeftijd. Maar iets van een famke van Ingen. Dit is echt wel leuk, hé. Afvalkek. Trommeltje. Afvalkek. Ja. Oh, deze vind ik leuk. Wat vies je van deze? Die is toch schattig? Ja. Ja. Zo van die brengen. Ja, ik denk dat ik die wel leuk vind. Ja, kijk wat. Zit het er mooi uit of nee? Die wordt als nu. Nee, is toch van Mirta? Wat hast du kregen, hé? Spekje? Oh, yes. Nou, en ik nog ook goed nice. Ze zijn van de telefoonwinkel dat ze toch nog een schermpje hebben. Dus ik kan nou voor direct wel een naaien erop krijgen. Nou, dat is helemaal mooi. Ik ben er nou toch nog, dus komt mooi uit. Maar eens even zien. Ligt het wel naar je telefoon? Yes. Ik ga naar de wastritten. Wat zeggen ze toch? Een grote klomp? Nou, maar zo niet zitten. Ik kan er zo niet zitten. Laat me eens even zien. Dit kan mooi. Hildo in de klomp. Nou, we gaan naar de auto, joh. Naar de wasstrippen. Komt maar. Daar gaan we, Illy. Maar Hildo had even een mooie wachtmuziek uitzocht. Wat voor muziek is uitzocht? Van Zaken? Rapgroet? Ja. Hildo is altijd wat onder de indruk van de wasstrip. Vind je een beetje spannend, hè? Weer het dakje hier. Ik heb aan ik boven zit. Nou, daar gaat de skoen. Zo, even lekker wasje. Skoen maar op. Doe je altijd in het hier, toch? Skoen in het hier. En daarna een goed poetsen en dan afspelen, toch? Even in de douche. Ja. Komt je boven niks, skoen? Ja. Poetsen. Zo, dan komt water. En dan gaat de bossel. En de bossel tot hier. Komt hier bovenaan snel. Dat is mijn shit. Maak er een dakekje. Waar is wie het hier? Gelukkig. Gelukkig, maar weer de auto weg, hé. Daar gaat hij. Nou, dan wordt de zijkant nog even mooi poetst. Zo, werd het Ruudje mooi poetst. Ruud, mooi skin. Wat vind je dat? Nee, dat is net eng. Ja, de Vislinde die er al heen wordt een beetje spannend. Er gebeurt niks, toch? Je zit je lekker droeg in de auto. Valt daar. We hebben er ook al als we erop. We eraan nog even een droeg blaast. Die maken we maar met mooi droeg. Oh, shit, ik krijg eerst nog een douche. Al je water. Ik werd er op dak. Lekker skit. Dan nog even droeg blazen. Dan ben we er weer. Zo, dit is een grote föhn. Die feunt hem weer droog. Maar misschien blaast er al het water eraan. Zo is dat. Alle drupjes omheen. Blazen, blazen. En dan was het wel misschien dat het jacht op green is, dan maken we weer verder rijden. Is het green? Riet. Ja, daar is de green. Dan maken we rijden. Oh, weer klaar. Maar de spiegels weer jacht. En doe maar eens weer in die stoeltje. Kun je net zitten blowen erin, hè? Dat mij net van de politie, hè? Want dat vind ik. Ja, dat is wel leuk, maar dat mij niet. Kroeps naar achteren of ga je er door? Ik ken jou. Nee, daar jongens, ga maar door die door. Doe ik die door voor hier. Vast, op naar de winkel, nog een paar boodschapjes en dan gauw naar huis, want ik moet vanmiddag naar de afvoer. Nog even snoepjes hebben we beloofd en broodjes, hè? Dan gaan we dan naar Heid. Ja. Ja, zoere wiermkes hier zaken, toch? Ja, Ja. die weer toch? Ja. Nou, maar eens zien. En broodjes, man. Nog even wat fruit en dan gaan we naar de Ik kast. was het jutje van die. Na je tip, dan krijg je eentje. Afpraat, Oké. druifjes. Ik wil ekke oren. Blauwe bijkers. Nee, die. Reren. Dan heb ik even een pakje met beide kleuren. Hier direct. Tja, die daar zit beide kleuren in. Ja. Ja, best.
Maar dat tas er al even niet heel, ze hebben alles plat. Ja, kom maar. Maak het muntje eraan weer uit. Drukken. Drukken, drukken, drukken. Wat is wat? Die wil mijn muntje, dan waarom je... Oh, daar weer eraf. Tja. Ta, naar de auto. Even binnen. Thuis, en wat kwam er binnen? Wat wie er voor pakketje binnen? Kan ik denk. Ja, doe juist wat tost. Doe eerst dit. Dit is het boekje van Heid. Ildo en had een beetje dezelfde fascinatie van de voetbalclub die Heid had. Bij zaken ik het net helemaal mee eens. Waar zou je Ries in denkst? Maar de fles, weet ik alweer. Kelvin Stengs is Ildo een beetje. Zullen we even zien? Zullen we zien het Riestje? Zus toen dan? Wat een boek, hè, jong. Allemachtig. Ja, die oren zitten wel, hè? Ja. Oh, ja, ik had hem. Echt. Mijn vlechtjes. Is dit hem net? Ja, toch? Oh, dat Stengs net. Nee. Ja, toch? Nee, hier gaat nog wat zien. Vlechtjes. Hier had geen dartkleuring. Nee, dat komt door het boekje. Het lijkt het wel reet hier. Dat komt door het boekje. Zit er reet in. Sure, dat gaat bij hem ook. Dit is hem al. Dit zijn al hele oudere voetballers. Ja, dit is het. Dit is het. Zullen we eens even zien op mijn telefoon hoe kijk mooi is. En dat er past. Oh, wat shirt heeft er stappen uit. Krijg je die van hem? Alsjeblieft. Een koord. Ik heb hem mooi omhaar. Rek het met hem net heel veel kwijt. Ik krijg wel een cadeautje van mezelf, jongens. Dat is ook wel wat. Oh. Is die mooi of is die mooi? Zo, dan kan die er weer om. We hebben ze hem draaien en even in, man. Maar deze moet even in te denken. Mooi. Ik laat hem zo wel eens zien. Broekensmaal. Heerlijk. Was het toch een croissantje of een gommbroodje? Ik wil eigenlijk die snoep. Dus na het eten niet meer zijn. Eerst eten en dan snoepen. Ik snap het wel. Een broodje of een croissantje? Croissantje? Nee, Dit is van huis. Die vindt het dan net lekker. Dat is te pittig. wat is dat? Een frikandellenbroodje. Zo. Lekker Rita. Lekker Rita. Ah, ja, je laakt het er. Dan is het wat leuker, hè? Die oren zijn er heel... Toch? Dat is hem? Als je maar even niet. Mem had al heel vaak zien. Dat is mem heel vaak zien. Hier zit er. Dat is hem toch? Ja. Nee, dit is hem. Dat is hem ook. Mijn bal. Mijn bal. Mijn auto. Die bedoelst. Ja, nou mooi. Maar nu gaan we echt even eten. Oké. Zo, het eten achter de tosken en nu op naar de aanvoek. Toch wel een beetje spannend, want ja, het gaat over die boek, die bandjes, zeg maar. En ik ga echt geen idee wat we bepraten gaan, dus ja, ik laat je maar al weten ook weer waarom komt van hoe altijd gaan is. Spannend. Nou jongens, inmiddels ben ik al inderdaad het koe al hier op haren en snaren vanuit Ljout bij de aanvoek wij naar zwemles hier in Burdaat. Ik ga de ben krek dropt bij het zwembad, krekt op het tiert. Cool mooi. Maar ja jongens, ik ga echt super goed naar je zegt het al, een smaal van eer onteer. Want het boek wordt in production aan. Er zijn nog een paar mini dingetjes die ik even aanpassen zal. Maar dat maar eigenlijk je naam ja, de uitjouwer weer heel positief, enthousiast. Nou ja, en dan pas dat dat zijn wordt, merk ik zeg maar ja, hoe spannend als het eind dus blijkbaar toch wel vind. Ik voel echt een les van mijn schouders, want ja, zoals ik zei, het is toch echt een bandjes, zeg maar. Maar ja, dus het is best wel gevoelig om dan te jaren wat Ian Oors daarvan vindt. Maar ja, heel enthousiast en positief. Dus Skelte Wiedrek, de tekenaar, die het illustraties maakt. En hij kan los. Hij begint met de cover van het boek.
En hij maakt echt een soort van overview van de theatertuin. En dan leidt er uit wat waar is in de theatertuin. Een soort van plattegrond is wel zeggen. En hij geeft ook de personages tekenen en van de voorstelronde. Als het boek hier is, dan komt er een soort voorstelrondje van waar het waar is. En een beetje tekst erbij, zeg maar. Dus daar kan je direct mee beginnen. Verder wordt dan het boek opmaken. En dan komt er een soort van gaten in het boek van bijvoorbeeld een hele bladzijde. En die vult Skelte dan letter op mijn oorillustraties. Dus ja, het gaat los jongens, het gaat on. Dit hele proces neemt echt nog wel weer wat tijd in beslag natuurlijk. Want ja, de illustrator had tijd nodig en de drukken van het boek had tijd nodig. Maar toch, het is nou echt definitief dat het trog is. Dus ik ben echt heel blij. Ik zal even lekker een blokje keuren en daarna aan die bandje weer het zwemles halen. Maar mijn dijken net mistikken, jongens. Dus tiergeslagen. Hey, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Want na het zitvlog. Hey, hoi. Ik ga je nog wat jeugd, die wil nog even hoi zeggen. Zeg hoi! Hoi! Kun je me zeggen, ont na het zitvlog? Ont na het zitvlog en dan zeg je hem hey hoi. Ont na het zitvlog? Hey hoi! Hey hoi!